vandaag gemaakt worden. Hoi Japana, proficiat met je 47e verjaardag. Love you. Groetjes uit Afrika. Apana, van harte gefeliciteerd met jouw verjaardag. 47 jaar, dat is niet niks, hè, dus dat moet goed gevierd worden. Ik wens je een hele leuke dag samen en maak er iets moois van. En ik hoop je later eens een keer te spreken. Dankjewel. Hoi Aparna, op de eerste plaats gefeliciteerd met je 47e verjaardag. We zijn er helaas niet bij deze keer, maar we houden wel een gebak en een goed wijntje te goed. In ieder geval namens alle anderen hier in deze gelegenheid, die gaan jou verrassen straks. Let op wat er nu gebeurt. Thank you, boys. Thank you.